één bekend maken en dat is de prijs voor natuurfotograaf van het jaar. En het is Anja Brouwer. Yes! Een bijzonder moment vorige week voor fotografe Anja Brouwer van Dokkum. Ze waard live op televisie uitroepen tot natuurfotograaf van het jaar. Ze won de groene camera voor een serie foto's van straaljeppen op het water. Anja, die het ek op Ameland wennet, verdiepe haar de oren oorlier in de straaljep en bouwde een speciale baan op mij het besje. Op Ameland zeggen we dus de bonte leeuw, in het Fries is de straaljep. We hebben dan nog de bonte piet en wij noemen hem liefkozend wel Scolly. Dus allerlei benamingen. En nou is het eigenlijk toevallig ook nog het jaar van de schoolekster. Dus dat komt heel mooi samen zo. De groene camera is een prestigieuze prijs van Nederlandse en Belgische natuurfotografen. Er waren 4000 foto's ingestuurd. De jury keert Anja's werk omdat het een verhaal vertelt. Het aantal straaljeppen in Nederland is de afgelopen 20 jaar namelijk halfjaren. Ik wilde eigenlijk ook wel een statement maken. Hè? En ik wilde dus het leven, maar ook vooral het overleven van de bonte leeuw in beeld brengen. Omdat het is eigenlijk wel moeilijk. Hè? Ik heb bijvoorbeeld een foto op het strand. Er zit de bonte leeuw op het nest, maar de eieren liggen ernaast. Gewoon dat ze uit het nest waait binnen. Het boerenleven, hè, met de boeren, binnen veel boeren die echt er veel aandacht aan besteden aan weidevogelbeheer. En de weidevogelbeschermers ben ik met op pad geweest. Het is een prachtige tekening met dat zwart-wit en die rood-oranje snavel. Dus wel echt heel fotogeniek. Het zijn ook de kleuren die ik zelf vaak draag, zwart-wit en rood-oranje. Anja vindt het een grote eer dat ze haarzelf natuurfotograaf van het jaar nemen mij. Een kroon op haar werk, zoals ze zelf zei. Maar je bloot het zeker net bij. Ik kreeg net ook weer een uitnodiging voor de European Wildlife Photographer of the Year. Dat ik naar de volgende ronde ben met 7 foto's. Ja, en ik ga zeker met schoollectors fotograferen, de bonte leeuwen. Maar ik zit er ook aan te denken om de volgende vogel in het daglicht te zetten. De grutto, de scries. Dus ik ga die wel mee doen.